Dus je kunt kiezen tussen koffiebonen en blauwe bonen. Als jij bruine bonen heeft, kan het mij wel eens Lieve? Blauwe bonen. Ik zeg gewoon dat... Ja. Wij hebben een deal. Ja. Goed. Wat? 2 blauwe bonen? Ja. Dat is al Allee, bij. Snake, ja, maar wat is dat nu weer? Want die Oké. moest jij wel leggen. Ja, je moet die afleggen. Oeh, dat is Lieve, keigoed ik voor de geef je een lieden. koffieboon. Ja, tuurlijk, dat is keigoed. Hè. Maar ja, dat is zo als je me echt spelen. voor je kidneyboon. Ja. Maar als je op mij ingaat, heb je direct 2 koffiebonen, hè? Waarom heeft er gewoon een Een blauw? beetje Dat moe. is een feit. Dan is het een uit. Ja, maar je hebt er wel 4 van nodig. En bij voor Ja. een sojaboon heb je er maar 2 van nodig. Ja, maar dan moet je dat wel hebben, En als je lieve. dat- Ik ga op u vloer. Nee, lieve, ik geef 2 koffiebonen. Oeh, 2 koffiebonen, lieve. Maar als hij een blauwe boon geeft, zij er daar wel uit. Maar hoeveel koffiebonen er nog? 4. Van die koffiebonen zijn er niet zoveel. Ah ja, 4. Jawel, 24 is heel De veel. meeste. Dat zal wel snel weg zijn, mijn vriend. Maar je krijgt vrij direct terug een koffieboon waarvoor dat je kunt dienen, dus... Maar ja, En een sojaboon natuurlijk lang, hè? voor die kidneyboon heb je er maar 2 nodig. Hè? En daar heb je er 12, dus dat is de helft. Dus het maakt eigenlijk